Het is vreed, 28 maart, de dag dat Guus Hiddink officieel de nieuwe bondscoach is. Het is ook de dag dat Sven Kramer op zoek gaat naar wat nijs. En in Bient zullen we het bij de jeugdopleiding van Sportclub Heerenveen. Goeien en welkom bij Bient, het magazine van Omroep Friesland. Letter in dit programma omtinken voor de Special Olympics. Gehandicapten, dat is niks voor mij. Als ik zie hier op het drachtjoch, dan draai ik mezelf in de spiegel van een winkel en dan wil ik niks met een maatje hebben. Nou, shit nou eens. 42 jaar later. 42 jaar later, doch ik dit werk al 42 jaar. Het ijsseizoen is voorbij en vogelwachters steken nou een soort dier in de nijswarg, het beschermen van de nesten van gruidevogels. Dat doen ze maar leefde, maar wat frustreert is dat al haar werk vaak verneerd is. Want foksen roven nachts soms hier een heel gruidevogelgebied leeg. In Friesland zijn tussen de 2 en de 3000 foksen. En van 1 februari zo mogen ze weer met luchtbakken bejagen worden. En verslagjouwer Albert Jensma gaat mooi op foksenjacht. Het magazijn, er zitten de patronen in. Met al hele joekels binnen nou. Moet ik. Ik is denk 300 meter machetten. In Amerika nemen ze dit vaarmenbuksen. Dat zijn buksen, de shit is eigenlijk het onraam, maar nemen ze dat, het ongedierte. Een ongedierte buks. Oké. Nou, ik denk dat die hebben geen jong als je niet. Ik denk dat er zeg maar een 24 omspaan, 20. Ben ik net zoveel mee mooi. Hoeveel vossenbejagers binnen er in Friesland? Oh, er zijn ongeveer 10 per WBE, maar ik denk, zeg maar, ik weet niet hoeveel WBE's dat er precies binnen, ik dat nooit heb moeten. Maar dan best jongen het enigste die te paard. Nee, dus het 10 hand, denk ik. Oké. Ja, Vrede Jonk is even lang geleden, man. Want het is al nachtwerk nou. Even goed, ik weet nog, ik zelf al mee. Ik dacht, ja, van jongen weg. Ik ga een peer online. We ben hier bij die maat. Ik ben hier bij mijn maat. Pikken we nog op. Ja. Hoe heet er? Chris Verswal. Oh, dat is toch niet... Of moest dat nog maar niet lezen? Die moet ik morgen. Ja, maar ik heb ik wel. En hoe vier schiet dat ding? Nou, dan ga ik nu al 100 meter. Zullen we letten op één? Dat is het belangrijkste, die eigen die het oplaat zien. Oké. Dan zou staan van dat alle Roomfield heel erg veel eigen hebben. Kappen, mattes Rijden soms ik, hè? en rijden ik. En ja, dan zou het op een gegeven moment de skiën is er wel wat zwakker, wist je toch? Ja. Dan wist dat blijft ongeveer ik weer alle reflectors op elkaar gaan staan. Dan denk je eerst wat weer af. Bij Richard heb ik die lenten er ook open. Shit. Ja, daar is wel. Daar is wel Daar is een. Ja, dat is hem, ja. Nou, maar dat is wat hoor, hè? Nee, dat is hem. Ja, dat is hem. Nee. Ja, juist morgen heb je niet. Nee, dat is hem. Maar dat hoort achter. Heb je erachter? In de bos. Hij is al in de bos. Nee, in de bos. Zo is de schijn. Ja, deze is wel verrekte vuil van een rij. Dat hebben we al in. Ja, geloof ik, ja. Je bent nou even omrie. We zijn nog even omreden. We zijn om je een keer weer vinden. Ja, ik ook in het chatten, ja.
Zo is dit borgerij omgeven, dan die ik op de achtergrond haast. Dan staan we een polder en een feest omgeven en dan... Hij die de kogel omgeven, die kop alleen. Er staat er hier even Sjen, Chris, ja? Hij toch een apart idee dat er nachts man door Friesland rijden die het maar scherp zitten. Ja. Maar goed weten waar we mee bezig zijn. En toen net op een gegeven moment zei nou, het is een kooibevel nou. Dat we achter elkaar maar wat aan het knallen zijn. Of dat een wolfsfilm is. Ja, dan hebben we weer naar een dinges. Ik zie het. Het is toch, ja. Je rug achter de bult. Wat is dat dan? Een auto. Nee. Ja. Achter de bult. Ja, dat is een auto. Is dat eigenlijk? Ja. Ja, maar ze met alle gedroegen slecht hier. En Jip, als wij eronder hier zijn, gaan we er amper met elkaar op uit. Ja, misschien. Zoals die volgens mij. Zulke goden. Oh ja, bliksem. Steek je erover worst. Een stukje droog was? Ja, lekker. Nou ja. Gewoon weer de band niet. Heb je dat dingen waar, jong? Wat dan? Nou, dat laat mijn paard. Had ik de poort erop gaan zitten. Oh. Wat ben dat? Ja. Draaien ben er. Iemand wat draaien is ook al. Daarachter is ik nog wat, man. Zo, nou eens achter die. Daar is er wel. Hij zit daar voor je, hè? In het draait. Zie je het hem? Nee. Dan. Ja. Ja. Heel leuk. Leuk, hè? Ik zie werkelijk dat erin draait, Ja. hè? Nou, ik hoor de lampen zo erop, Jan. Precies de plaak. Ik ben prachtig geweest, nou. Maar hij wie niet een keer de... Hij had het net vernomen. Hij Nee. is niet keer omklapt. Dit is dwars door het hart heen. Waar is het maar? Ach, ja. Maar ze krijgen nou eigenlijk al jong. En daar ben ik net altijd kapot van. Zus en zo van de moeder. Of niet het horen de machine als de jong naar weer feest. Nou, die moest nou weer opruimen. Nou, daar ben ik net kapot van. Ik ga ouder per een maand, een maand of 3, jeder iepen. En dan een beetje jeder terecht. Dan eigenlijk ook voordat de vogels beginnen te brieden, dan nou, dat is een beetje andere tomme heeft. Dus het zou je zo'n wat jong in de hut. Nou, op dit stuit? Ja. Kist dat zien? Nee, maar dat schat ik wel zo'n beetje in. Omdat hij zo grauw is. Hij is dik in de beul op. Oh, dat duurt nog een maand. En dan krijgt hij zijn jong. Dat was sneu. Ja, dat is ik sneu om, maar ja. Dat is net oors. Reportage wie dat van verslagjouwer Albert Jensma. In juni komen 4.000 sporters met een verstandelijke behandeling naar Friesland toe voor de Special Olympics. In Friesland zijn er enkele verenigingen, maar het kind nog wel wat meer. We maken een rondje door uw eigen provincie. Of het nou gaat om korfbal, Goed zo. Hey, mooi goal. voetbal Bijhouden, bijhouden. En de andere kant. Ja, dat is het. Klasse, kerel. of zwemmen. Bob, jij zegt klaar af. Ik had nog zo gezegd geen bommetje. Alle trainers binnen het Rijswol Oeringes. Werk je maar geen spotters is een feestje. Geweldig. Ik doe het nou sinds 1993, dus ja, ik ben ermee verweven, zeg maar. Wat maakt het leuk? Ja, de sfeer, de beleving van de jongens. Nou, ik kan ze ook nog wel dingen aanleren. Gewoon, het is een heel leuke... Die groep die ik heb, heel sociaal. Hoe ben je hier eigenlijk bij Talanne aan? Nou, dat is heel wat hier in Verlien. Een van de memmen van de sporters
Die vregen mij, doe ik bij de zwemclub weer en bij het zwembad, komst erbij. Ik zei, gehandicapten, dat is niks voor mij. Als ik ze hier op het drachtje, dan draai ik mezelf in de spiegel van een winkel en dan wil ik niks met een maatje hebben. Nou, shit nou eens. 42 jaar later. 42 jaar later, doe ik dit werk al 42 jaar. En wat maakt het dan 42 jaar lang leuk? Gewoon, de mensen zijn leuk. Ze zijn vrijblijvend, ze zijn spontaan. Heel vaak lijden ze. Ze vinden het zwemmen leuk. En ik vind zwemmen dus dan leuk, want dat brengen ze op mijn oren. Hoe belangrijk is dat nou, dat G-sport? Het is voor deze ploeg bijzonder belangrijk. Hoe merk je dat dan? Zij integreren in een vereniging. Ze doen van allerhande dingen binnen de vereniging. Ze binnen als team functioneren ze geweldig goed. Alle jidjes worden maal gevierd. Ze hebben feestjes maal koor. En wij doen onder andere met dit team aan de prokkelactiviteit. Dat is een prikkel dat samenwerking met mensen zonder beperking en mensen met een beperking binnen een vereniging. En dat werkt ik heel goed. Dan maken ze mij trainen met de selectie van Oertep en van Kwik Ordegeer. En dan spelen ze een wedstrijd onderling, gemengd. Dus maar de selectiespelers van beide verenigingen spelen ze mij. Maar kritisch ben ik. Zoals het voetbal bijgelijks. Heerenveense Boys had namelijk als enige in Friesland een G-sport overtal. Nou, ik vind zelf niet zo goed, want wij zijn de enige club, vooral voor volwassenen, die voetbal spelen op het veld. Ik zou veel liever zien dat er nog meer teams gecreëerd worden. Hoe moet je dat bewerkstelligen? Hoe krijg je dat van elkaar? Ja, de KNVB is er al heel vaak mee bezig geweest, maar bij de verenigingen komt het niet echt van de grond. Dus ja, ik zou het eigenlijk niet weten. Het zenuwcentrum van de Special Olympics is op het Heerenveen. Daar wil ik alles in de werk zetten om er een mooi evenement van te maken. Welkom in het zenuwcentrum van Special Olympics Friesland. Dit zijn onze partners en we gaan nu naar de kantoren. Hier werken ongeveer 25 mensen. Hier zitten er 3. Met name Team Sport zit hier. In de hoek Marco en hier Annette. Dan gaan we naar het middelste kantoor. Dit is eigenlijk onze administratieve ondersteuning. Met links Remco en rechts Ilse. En dan gaan we naar het Team Sport. En die hebben natuurlijk het grootste kantoor. In de hoek zit Gijs, onze communicatieve ondersteuning. En Anna, onze administratieve ondersteuning. Het is een fenomeen wat oorspronkelijk uit Amerika komt. De zus van president Kennedy, die is ermee begonnen. Die organiseerde in het verleden zomerkampen. Dat fenomeen is gaan groeien en dat is internationaal gaan. En momenteel binnen meer dan 200 landen bij aansloten. Waaronder dus Nederland. Ja, en dit weer het laatste portret van deze week. Alle filmpjes die ben weer om te zien op uw eigen site. Sportclub Heerenveen middenvelder Deli Sinkgraven zette van de middag zijn handtekening onder een nij 3-jarig contract. Sinkgraven is een exponent van de eigen jeugdopleiding. Heerenveen zit er wel in een roerige periode, maar wat wel al jaren goed rint, dat is de jeugdopleiding. Het een naar het orentalent breekt terug. Hakim Ziyech, Pele van Anholt, Luciano Slagveer, Kenny Otigba, om er maar eens een peer te nemen. In de laatste competitiewedstrijd, zijn NEC, speelden maar liefst 6 jeugdspelers mooi. Aan tafel is verzaakkundige Berber van den Berg. Welkom. Ja, Berber, daar spelen zelfs ook een rol bij de jeugdopleiding bij Sportclub Heerenveen. Bist er bot bij Belutsen. Ja. Waar hoort die vrouw met wandelen? Nou, waar ik vooral mee bezig ben is de mentale begeleiding, maar ook vooral het fysieke. En moet je denken aan balans, aan lenigheid. Maar dat doe ik natuurlijk niet alleen, dat is met een team. En het hele trainersteam is echt sinds dit jaar ook veel meer samengegroeid. Dus we willen er echt als doel hebben dat we de voetballers zowel fysiek, technisch, tactisch en mentaal zo goed mogelijk afleveren richting het eerste. Ja, want 80% wordt wel eens zijn, dat is eigenlijk mentaal, hè? Ja, en dan verwacht je natuurlijk wel dat het fysieke op een gegeven moment zo goed is en het technisch en het tactische ook. Want ja, als je eenmaal in het eerste staat, dan verwacht je dat iedereen kan voetballen. Nou, en dan gaat het erom van, ja, kun je omgaan met de druk en omgaan met foutjes die je eventueel maakt. Ja, maar dat ben ik wel nieuwsgierig naar. Want wat had een jonge talent nog nodig om echt definitief tot te breken in de Nederlandse Eredivisie? Nou, ik denk een hoop lef, doorzettingsvermogen en gewoon de wil om alles te geven. En daar train je hem op? Ja, daar trainen we onder andere op en dat doen we samen, ja. Ja, want dan zit je zelf ook op de tribune? Ja. Toch? Hij is een seizoenkaart van Sportclub Heerenveen. Ja. En dan just die jonge jongens. En bist dan echt grutsk? Zei iets van, ja, dat ben mijn jongens. Nou ja, weet je, ik denk dat als ik om me heen kijk, dan zie ik een hoop trotse coaches ook. Zeker de afgelopen jaren van, ja, het is ons gelukt, jongens. En Tjalling zegt wel eens van,
mijn doel is 75% van de jeugdopleiding moet in het eerste staan. Nou ja, dat is wel een mooi doel en daar komen we wel steeds dichterbij. Ja, nou, we zijn intussen heel benieuwd hoe dat het er aan uitziet, hè, die aanpak van Jim. Daar hebben we even een mooie reportage van. Jij ging naar Berber. Waarom ging je naar Berber? Waarom gaat hij boksen? Waarom gaat hij boksen? Weerbaarheid. Weerbaarheid. Waarom ga je naar Jalmar? Voetenwerk, snelheid gaat hij daarheen. Ruben voor keeperstraining, speciaal reflexen. Durf fouten te maken. Durven fouten te maken, kijk, dat vind ik een cruciaal punt. Maar dit is hartstikke goed, want voetballers zijn gemiddeld genomen, bewegen in het algemeen is het slecht. Ze zijn heel specifiek, rennen dus met de bal op bewegen, maar ze hingen heel vaak in hun gewrichten, zo te zeggen. Hè? Dus ze broeken hun energie die ze hebben, broeken ze veel te weinig. Vast, hè. Hoe was het voor jou om een foutje te maken en dan gelijk door te gaan naar de volgende? Ja, het is niet heel lastig. Dat ben ik op zich al gewend. Ja. En gewoon als je een fout maakt, dan moet je doorgaan, dan moet je die volgende bal focussen. Ja. Anders maak je meer fouten en dan maakt het alleen maar erger. Don't stop. Go on, go on, go on. Come on, come on, come on. Overspelen en balletjes vangen. Wat de bedoeling is dat ze dus meerdere dingen tegelijk doen. Dat ze door de balletjes breed gaan kijken. Dat ze dus niet alleen maar naar de bal gefocust zijn. En dat ze ook dus, voordat ze de bal ontvangen, moeten ze klappen in de handen. Dan krijg je als het ware stress in je hoofd. Voetbal is niet alleen fysiek en een bal spelen. Het is ook in je hoofd. Dus het is wel belangrijk dat we andere dingen krijgen. De inzichten verhoor je wel, hè? Want we rennen als je de grenzen van de deftig zijn belasting en belastbaarheid. Hè? Dus wat kan het lief aan? En dat je de voorwaarden net creëren dat het lief meer aan kan, dan is je grens in training bereikt. Nou, hiermee verlies je als het ware een grens en kan je dus weer een extra dimensie op het veld brengen. In, buik en uit. En voel die rust. Nou, 3 in, 1, 2, 3. En 6 uit. Door. Pak, gewoon pak. Ervaar je nu de rust in je lijf? In de stress? Ja, wel rustig. Rustig van. Als je druk bent op het veld, is het eerste wat je doet, ga naar je adem toe, zoek rust op en word alert. Gewoon pak. Ga door, op 2. Goed. Dat is niet te doen, hè, voor die jongens. Ja. Wel? Ja, zo te doen. Nee, ze zijn nu in het rood gegaan en nu brengt ze weer in de rust. En we hebben actieve rust door met coördinatie bezig te zijn. En dat leer je dus ook om in een wedstrijd, als je onder hevige spanning staat en als je heel erg in het rood zit, dat je toch weer terug kan naar de rust. We zijn nu met 2 mentale coaches. En omdat we ook weten dat 80% van presteren mentaal is, was het cruciaal om daar ook in te werken. Want als dat 80% is, ja, dan moet dat gewoon beter. Wat is jouw rol in dit barn? Heel vroeger had ik het betocht. En nou ja, weer mijn jongerij, weer de eerste, dus in 2007. En daarna had Jan de Jong het oppikt en Tjalling, met z'n tweeën. En mijn rol is nu dat ik met Tjalling praat, dus ik zie een jongen voetballen. En denk van nou dat en dat, dat is hoe we in de zaal werken maken. Dus zeg je Tjalling met die maar dat wel, met die dat, met die dat. En dan kom ik te zien of ze doen wat wenselijk is. Ja, Berber, ik zit je bij een soort vernuivering naar de zien, want dit heb ik nog nooit eerder zien. Nee. Maar hoe waard je in de toch wel conservatieve voetbalverhaal op reageert? Nou ja, meestal is het een soort van, als trainers wel eens komen van andere clubs, en dat gebeurt wel regelmatig of uit het buitenland, dan zie je echt die ogen groter worden en zo van,
wat is dit? Dat willen we ook. En ja, dat is natuurlijk super. Het is gewoon, we hebben echt een uniek concept gewoon binnen de hele jeugdopleiding. En dat is niet alleen in de turn al, maar ook op het veld doen we dingen met weerbaarheid en wendbaarheid en mentale stress ook door heel veel dingen tegelijk te doen. En ja, het is echt onderdeel geworden van de hele trainingen. Ja, en komt Marco van Basten, de haartrainer, komt die wel eens te zien? Ja, die komt wel eens. En vanuit het eerste is het belangrijk, tenminste nu is het zo dat de spelers zelf komen die zelf gemotiveerd zijn. Maar in de toekomst zou het natuurlijk mooi zijn dat het hele team er staat. Ja, maar vindt hij het wat van Basten? Want ik heb wel eens begrepen dat hij nou een beetje zijn betinkingen heeft. Ja, nou dat weet ik niet. Maar wat ik wel heel mooi vind is dat bijvoorbeeld donderdag was Kenneth Otikba nog hier. En die ging onvoorwaardelijk. Die heeft een doel en die zei van ik kom en ik wil dit doen en ik wil dat doen en ik wil dat doen. En nou, die gaat met een glimlach naar huis. Nou ja, dan heb je een mooie dag. Ja, want Van Basten, dat weten we natuurlijk al lang, die gaat voort. Je moet dus echt bekendmaken dat eigenlijk de hele trainerstaf gaat voort. Ja. Alleen nog Timo Kompen bloot om, maar Henk Herder bijvoorbeeld al jarenlang de assistenttrainer die gaat voort. Ja. De keeperstrainer gaat voort. Ja. Dan moet aan zijn nieuwe haartrainer komen. Die moet je wel achterstaan vanzelfs. Ja, echt van bovenaf wordt ook gezegd van dit is de jeugdopleiding en we willen een coach die dat doorzet naar het eerste. Dus dat is echt een voorwaarde. Een Hudde Eersk. Ja. Die met de volgende haartrainer moet je 100% achterstaan. Ja, dat moet gewoon geïntegreerd worden. Weet je, het mentaal en fysiek en technisch en tactisch, dat is gewoon één training. En dat kun je niet meer loszien als een eiland. En we hebben nu de mogelijkheid met zoveel coaches om dat te doen. Ja, waarom zouden we dat niet doen? Ja, je traint dus op wendbaarheid, op allerlei verschillende dingen. Maar echt, je trainen om leren te winnen. Ja, we hebben 5 thema's. En die 5 thema's komen uit het eco-coachen. Wat dus betekent dat sporters een leven lang fysiek en mentaal fit blijven. En die thema's gaan over weerbaarheid. Ja, over... Maar hoe leer je om in je winnen? Hoe leer je dat? Dat heet ook gewoon in je? Of... Ja, nou winnen is bijvoorbeeld al een houding die je aanneemt. Hè. Zodra die spelers op het veld komen, moet dat veld eigenlijk van hun zijn. Maar winnen betekent ook omgaan met verlies, omgaan met tegenslagen en vooral ook omgaan met succes. Ja, want als het dan goed gaat, en het gaat heel goed, dan mag het nooit gebeuren dat je dan achterover gaat leunen en je denkt van nou, dat komt wel. Dat je het gaat onderschatten en dat heeft alles te maken met fysiek en mentaal. Oké, nou, dus dat staat dicht op die club. Waar wordt de haartrainer? Geen idee. Geen idee? Nee, ik meen het oprecht. Ik heb geen idee. En wat wordt het eerstvolgende talent dat Trobrekkers wil bij Heerenveen? Nou, ik denk dat Daly, die net contract heeft getekend, die zal volgend jaar wel een grote rol gaan spelen. Oké, dat denk ik. Dankjewel, we horen het in de gaten. Berber van den Berg. Dan heel wat oors, want Joert Verstoor, muzikant Kobus Algra van de Wico's. Meer dan 40 jaar reizig hij maar de band van feest naar feest. Einvlien hier joegen de Wico's een grote afscheidsconcert in Thuisdorp met naam. Als lieds eerbetoon weer hellen we een stukje van het peteer dat we doe uitsturen, maar de slim zieke Algra krijgt vast zien afscheidsconcert. Zij zwaait op de toer, ze bouwt het veld maar roer. Die gurk, daar is de wind, bij Rijn is in een skin. Wat praat ik is toch... Er had niks eraan geweest of kan ik wel dit beleven, dat beleven. Dat is, ik hier boeren wonen en muzikant, dat hobby er wel bij. Nou, ik zei het zo jongen, het draait zo een trein. Wat wist wat dwars is. Nou, ik zei ja, dit had een keer opgehouden in muziek, dat is een keer gebeurd. Dat had niet gestaan. Nou ja, dat had het al in. Dus ik heb beide dingen die en ik heb in het feest zitten thuis. En ik ga in de muziek zitten. Mijn beide hobby's heb ik mijn leven lang blank in. Hier in Friesland ben ik groot geworden. Een dorp in Friesland was net gewoon hard. Nou, die zullen er even, maar daar ben ik eigenlijk gehuggig, want ik denk dat ik het al erg honger. Wat meer bijbeleuren is in de 44 jaar, nou dat ben 14 volle dingen om op te nemen. Maar dit en meer bijbeleuren, dat ben zoveel tijd de kaart verkocht worden voor mij. Dat ik zo'n begrip ben van Friesland, maar dat heb ik nooit zo besteld. Nooit. Ik sluit aan meneer en ik zit niet meer. Maar ja, en ik weet het niet meer. Alleen ik let het spul wel achter, dat vind ik wel jammer. Een week ben ik mijn naam ontstaan. We hebben een keer in de volle toren gezongen. En dat was Giel Montaille, de week was uit Leeuwarden. Dan ben ik direct naar de tas laten corrigeren. Dat is nog niet alles, de Wico's zijn er ook! De week was uit mijn naam. Op mijn album dan. Maar de winnaar dat weer mijn naam. Nee, dan was ik wel. Dat mijn leven in grote happening geweest, dat bleef ik wegspieren. Maar ik geef voor het langer dan allemaal. Het is er net meer.
En om 11:09 en 11:11 sturen we een verhelling uit van de documentaire oer de Wico's. Ons A4, dat daar eens keer we het Frieske Nijs in Joert. Van nou nog een gezellige joen en alvast een goed weekend. Dag.